Ons is in die Company Gardens, ek sit met juffrou Marcia Bortjes. Ik voel die collector werkt bij goed, actually, voor mij vooral. Ik hoop van dingen invent ook. Of dingen wat ik ben hou van. Wat naar mij toe komt, wat ik niet. So intuitively, je dus dacht ja, wat die trouwens. En ik denk aan de mensen inspireren ook. Dat kan zien. Ik kan doen wat ik kan doen. Oh, ik kan ook. Yeah, true. Even beter. Yeah, that's nice. So I was just playing around. En die andere ding is die food, the medicines, natuurlijk baking. En dat is waar courses dat ik wil doen. Cooking like the indigenous foods. Bij van de Eastern is nog medicinal properties dat ik kost ook even van eet. So ik voel bij een sterk attractie teenoor dit. En to incorporate alle wet into something. Was het graag meer van ons inheemse kosten? Ja. En ook zo te reizen uit frequency en die chakras en die praten. Kijk. Wat is het chakras, wie zeg je? Wel, het is eigenlijk een beetje, dat is energy, het zijn meridians dat door jou, dat is amper soos draden wat door jou lichaam hardloop. En sometimes, because of your way of life, your diet, your stress en zo wordt er like een blok. En die chakras ook, daar is 7 van hulle in je lichaam. En zo, als jij misschien een particular diet, dan kan je het altijd, of weet je, je mind just kan je hulle activate. En het kan je consciousness expand. Ons is ook sensory being, zo baie van wat ons doen, die informatie is indeel. Je moet indeel in de sensory. It's not necessarily that you go and look for it, it finds you, you know.